Nou, het plan Stroon komt eigenlijk toevallig, is dat op tafel kwam, is wij kwamen bij een van de wateringidsen die del kwam en die zei van, we hadden een protozoon aan bij een project door en kunnen we dat Jerk Broek om een Stroon te creëren. Het moet net zo wijzen dat er een regiment projectontwikkelaars in staat en die zei van, nou, ik wil hier een hotel bouwen, dat is net de bedoeling. We wilden al een keer heel behind houden. Stroon, nou dat Stroon dat willen we dan realiseren aan de andere kant van het hoofd. En dat kun je hier waar ik wil zien, dus aan die kant het stroom. En dat stroom kan bestaan uit, want we kennen een optie op ongeveer 60.000 kubieke meter stroom. Dus daar kun je nog een strandje van maken als je dat wil. En als prettige bijkomstigheid ben we nu ook nog opname in het verhaal van Sense of Place van Joop Mulder. En die kwam met het allerraarste idee om direct nog eens een prachtige tijdenbad bij te maken, wat het plaatsje nog volle mooier en aantrekkelijker maakt. Je moet het zien, het is een bad dat rent vol met water. En als het vol is met water en het water gaat je weer aan, dan blijft het bad vult. En op het moment dat het weer heel water wordt, dan wordt het water van het bad vervasken. Nou, we hebben verschillende plannen. We gaan een sketssessie houden met alle betrokken partijen. En daar hebben we een plan mee maken. En iedereen had daar zijn gedachten over inletten. Daar zijn voor jou verschillende varianten uitgekomen. En een van de varianten is om hier het bij het hoofd te doen. Maar er zijn ook nog varianten om een losse pier met een losgetijdenbad te maken ter rechter van het Tjerkeplein. We laten als door middel van een enquête laten we dorpen ook in mei denken en in mei beslissen. En wat de uitkomst van de enquête hoop je we wat duidelijkheid te hebben wat wij mee verder kennen en wat we het eventueel realiseren kunnen. Er zijn centen voor dit soort projecten. We doen een stukje natuurbehoud en dat past absoluut in het plaatsje. En we maken het net zo groot dat het een storend iets wordt. Achter dat hoofd had vroeger dus ook de kwelder nog. En die kwelder die willen in uw plan die ook bewaren. Maar die ben voor een heel groot gedeelte bij die voortslijn. En het is de bedoeling om het nou bij zat te maken, terug het hoofd te vernaaien of andere maatregelen, dat die kwelder weer om begint te groeien. Het hoofd dat wie vroeger, dat wie eigenlijk een fantastische iets voor u als jeugd zijnde. Want als we dan een vakantie, ik moet een vakanties wel, dan konden we oor dat hoofd, die in zijn staat wie toen nog, dan konden we oor dat hoofd hinnenkuieren. En dan gingen we op dat eind van dat hoofd we zitten te visken. Er is nagenoeg niks meer van oor. Ik denk net dat we mee praten, maar door restauratie. Ik denk van aanbraak en er na en deel zetten. Verrassend dichtbij. RTV NOS.